De treinleerling wiene gwottend oprijden doet in dit houthok de brand uitbruts. De directeur had juist een midje voetendagelijks met de leerling en haar ouders praat. Nou, er is toch uit het verhaal met de leerlingen is bleken dat ze toch een oorsteker hier en dat ze er toch wat watje werden met mogelijk stof. En ja, dan is toch of de kwartsluiting in een schakel kost of toch een vlamke van een oorsteker kan ik voldoende wijzen. Dus die moet gewoon goed onderzocht worden. En dat is toch heel wichtig, denk ik, maar ook op verzekeringen en oorzaken, dat uitzocht wordt door de professionals op dat gebied. Vandaar dat wij toch onjeften, steeds maar melding dienen bij de politie. De ski is een dikke €30.000. De leerling dat het om giet binnen voor deze week schorst. De rest met even waarom in de squallen. En als de hier op squallen binnen krijgen we een hele protte verhaal. Dus we zeggen blijf even thuis. We hielden uiteindelijk de hoop dat ze joert of morgen even jet worden gehoord door de politie. En als je in de klasse zit en om alle woorden met jou over met je in drachten wezen voor een verhoor met de politie, dan is het heel onrustig in de klasse. Dat doe ik mijn collega's net aan. Op dit moment ben we dus noodwaardig dus om de sjoegen te jaren. Om het hele plaatsje heel duidelijk te krijgen voordat wij maar de vertocht noord willen gaan. Hoe het seizoen het leerling van de burgemeester Harmsma Squallen moesten evacueerd worden. Het examen biologie is in Oelisma de brandwacht wol teruggien. Die leerling ziet aan de overkant van het gebouw.